Bij u intussen heel oren gasten onskoot aan Maria. Ja, dat klopt. Dat zijn namelijk de heren van No Saint. En ze zitten hier met z'n drieën. En Berend Reens Zuidema, bist van No Saint. Dat is de meneer in het midden van de kijkers thuis. En Sipke Visser, zit helemaal in het hoekje. En hier zit Bas Kleine. En bist net een origineel lid van de band, maar bist ter versterking mij Kamihoort? Of bist ik echt een No Sainter? Puur versterking, toch? Puur versterking op de mondharmonica. Ja, hij kijkt van mondharmonica, had ik die bij me dan. Heren, welkom. Nou is mijn eerste vraag, waar binnen je hem? Ja, ik had je hem al voorsteld, maar kist vast nog iets meer hoe die zelf vertellen, Sipke? Nee, eigenlijk niet. Sipke die had een heel saai leven, meestal. Je begreep het wel, hij is al lang blij dat er in de muziek zit. Hoe lang besteed je hem al? Net zo heel lang. No Saint, dat is eigenlijk bij mijzelf begonnen. Vorig jaar. Wie een uitstapje, want normaal zong ik in Held op Zakken. Waar onder andere Bas Kleine exit in. Ja, klopt. En ik ging een uitstapje, maar een bepaald nummer wordt geschreven. En dat plakte ik het label No Saint aan. En vandaar, dacht ik, dan maak ik wat verder mee. Dus toen in één keer kwam Berend in. Die je naast me zit en Dan mag ik altijd haar, hè? Ja, ik moet die altijd haar. En wie weet wat aan het spelen op mijn Joentje bij Klasken die thuis. En dat klikte wel aardig. En ik zag het gewoon een gitarist en ik heb wat nummers kreun. En van 10 toren dan 6 zitten we hier. En zo zit je meer. Moest ik in 2 dagen tegen dan gitaar spelen leren? Ja. Ja. Nou, je man. Nou, ik ben geen gitarist. Nee. Berend die of gitaar spelen koe en toen moest het nog heel hard leren. Playback can go, hè? Playback can go, zei het. Maar waar net 40 cassettebandje om te draaien. Nee. En wat voor soort muziek? Ja, je maakt je dark country muziek, maar het klinkt al heel, een beetje... Het is een mix van dark country en het had ik wel wat van blues. En normaal dan speel je ook wat gewoon normale country tussen. Maar dark country is echt een manier van spelen. En dat is, het had heel wat te maken met het verliezen of met dingen haast. En het, zoals ze zeiden, redemption. Het vrij om verlossing of wat dan maar ook. Van in het verleden. Daar komt de muziek wat op deel. En waarom krijgt dat soort muziek? Waarom krijgt dat genre? Dat lukt mij gewoon heel goed. Er zijn bepaalde artiesten die ik volg op YouTube of zo, op Facebook en zijn, die starten daar zelf wel een gevoel in. En dat doet mij gewoon wat. En als er zelf dan extra in stiert en dan begint te spelen, dan bepaalde muziek dat lukt mij gewoon. Die ene die houdt van jazz en oren houdt van gewoon normaal blues en zo. En die ene die is helemaal gek van rockabilly. Mm-hmm. Als dat dark country haast, dat lukt mij gewoon ongrijzelijk. Want hij dekkest dan al dat gevoel in starten. Ja, klopt. Ja. En hoe moet ik dat, misschien is dat een heel bleuwe vraagje van iemand die totaal geen muzikant is, maar hoe moet ik dat dan van mijn zin, dat gevoel erin dost in zo'n nummer? Hoe dost dat? Hoe is dat dost? Ja, de normale is een bepaald nummer schreeuwst of zo, van die zelf, dan komt er automatisch al een stukje gevoel bij. Maar hoe is dat dorst? Ja, dat zit gewoon in die, nee. Mm-hmm. Dat is per persoon verschillend. Ja, en misschien veel stoer over zoals dat hij het viel, dat weet ik het veel. Dus. En nou zong je hem Engelstalig? Ja, klopt. Ja, en is dat omdat het makkelijker is om je gevoel in vers te lezen? Of dat is correct vanuit sommige mensen, die dromen ze in een andere taal. Ja, als je in Fries is gewoon beroerd. Dan is dat klopt eigenlijk nog. Nee, daar kom ik dus bij mijn volgende vraag. Hij heb ik nog er is hoe nagedacht om een Friestalig nummer op te nemen. Dat is een probleem, hè? Maak maar de held op zakken, hoor. Ja. Maar dat is, dat geen horen meer lijkt mij net. Nee, dat is een kwestie van het gevoel natuurlijk, dat je erin lezen kan. En dat je dat net lukt in het Fries, dan mag je er net eens om beginnen. Nee. Held op zakken. Daar hast je, of hij jimme, om mij die in een lied 2016, heb ik begrepen. Ja, Bas die dat al hard een hoor van de holle. Ja. Want ik wil vreden, daar gebeurde iets bijzonders. Dat is toch zo? Ja. Bas, mij wel wat zeggen hier, Bas? Doe maar.
Verstaan ze hier ook Nederlands? Ja hoor. Oh, gelukkig. Ja, mag ook wel in... oh jee. Bijzonder. Bedoel je nou dat het bijzonder is dat wij laatste zijn geworden? Of? Nou, nee, dat niet eens. Maar ik heb begrepen... Nee, want dat is kan namelijk onder helemaal tafel niet bijzonder. Dat Nee. overkomt ons regelmatig. Oké, nou, is dan ook wel weer bijzonder vanuit dat oogpunt bekeken. Maar ik begreep dat er iets misging. Ja, Ja, jullie traden op. Ik hoor het al. Wij traden inderdaad op. Wij moesten als eerste beginnen. En het was, de toestroom was enorm. Dus toen bleek nadat wij klaar waren... dat de zaal weer voor de helft gevuld was met nieuwe mensen. Dus toen hebben wij een herkansing gehad. En dat heeft dus ook helemaal niet geholpen. Oh, eigenlijk moest het nog een derde keer dus. Dat is eigenlijk wel triest. Ja, nee, we hebben lekker gespeeld. Oké. Wij hebben lekker gespeeld. Nee, maar dat was allemaal hele andere genres. En ze waren duidelijk naar iets heel anders op zoek dan... Oké. Geen trauma's een erover vrolijke- gehouden. Nee, gewoon een wijze les. Van nee, laten we dat nou maar niet meer doen. Oké, dus we zien jullie niet weer terug in Lied. Maar ambities voor de toekomst. Ja. Die binnen vast wel. Zeker. Ja, en wat... Ja, zeker. Maar wat ben die? Ambities, ja. Dream, ja. Het liefste dan dat er iemand naar doorkomt met een grote zak met centen en die zei van jongen, doe neemt die nummers op en doe kist ervan leven. Dat is mooi. Moet je ze wel inschrijven. Hè? Ja, dan moet je ze wel inschrijven. Ja. Dat, in het Fries. ja, dat eerst. Sophie is nog net, er stond nog net in mijn grote check en een groot platencontract voor de door. Zo meteen dan hier we hem hier live op RTVNF. Gooi hem spelen voor u. Wat mag wij verwachten? Ja, Qua nummers bijvoorbeeld. Qua nummers. Ja, vertel, Sip. Nou, zeg dat eens even een haar van uitleggen. Dan weten wij het ook. Ja, dan weten hun het eigenlijk. Want, Net lang. Qua nummers, nee, we stellen 2 nummers doen. Een van het... dat is dus een soort dark country, zeg maar. En dat loopt heel erg naar het verliezen van mij. En dat horen noemen dat... dat komt een beetje over een verlende liefde. Of zo. Ja, dat doet het altijd goed, hè, in de muziek. Ja, wel. Dus je moet dadelijk weer die kant op. En er wordt nog even soundcheckt. En de keeltjes worden scraapt. Zodat wij dadelijk prachtige muziek van je krijgen. Ik hoop het al. De heren van No Saint zitten hier bij ons in de studio om even te praten. En zo meteen om te doen wat ze natuurlijk nog volle beter kennen. En dat is muziekmaatje. Binnen, op het terras of waar dan ook. De simmer strielt u die radio.